me even voorstellen. Jerke R. de Vries. Misdaadverslaggever. Ze vragen mij wel eens soms, waar staat die R voor bij Jerke R. de Vries? Nou, dat zal ik ook eens zeggen, die staat voor de Vries. En ik heb een neus voor de misdaad. Want ik ruik meteen als een zaakje stinkt. Want laatst zat ik in de sauna. En er kwam er zo'n Romeins madammeke langs me zitten. En ik rook het meteen. Zweetvuut. Gij komt uit Amsterdam. En gij werkt op de Wallen. Hoe jij dat weet, hè? Ik zeg, dat kan ik zien aan uw ogen. Of hem precies te zien onder uw ogen. En je probeerde uw liggende stonden te houden. Hoe jij dat weet, hè? Ja, ik zeg, ik ben misdaadverslaggever Jerke R. de Vries. Oh, ik soms heb een hoge Piet van Justitie als klant. Ik zeg, aha, de rijdende rechter. En zeg je dan ook, hiermee zullen we het moeten doen? Och, alle mannen winnen bij één ding. En gelukkig heb ik zo'n ding. Ik zeg, maar madammeke, mijn naam is wel de Vries, maar het wordt me hier in de sauna te heet onder de vuut en onder de neut. Ik vertrek. Ik al gezien hebben. De patronen hangen langer als het geweer. Ik zeg, ja, en daar is kloten. Ik ben mee over van de saunabank naar de rechtbank gegaan. Om door andere mensen te zien zwieten. En ik schreef tevens het boek over de rechtspraak en de misdaad. Ik heb er al 3 geschreven. En 2 verkocht. Ja, en tegenwoordig is het steeds linker om rechter te zien. En soms hebben de elders zich ook naar Kroom gewerkt om u rechter te maken. En in de uitspraak zien ze soms niet te volgen. Wisten jullie dat 20% van de verkeersongelukken wordt veroorzaakt door chauffeurs met alcohol en drugs in het bloed? Dat wil zeggen dat 80% wordt veroorzaakt door nuchtere chauffeurs. Mijn voorstel haalt die nuchtere chauffeurs van de weg af en de verkeersveiligheid gaat met 400% omhoog.